Mooi god. Marlisa. Wij zijn met een fietstochtje bezig. We zijn in Leeuwarden gestart en we zijn bij Wattena met het pontje overgegaan en heerlijk gefietst langs het Prinses Margrietkanaal. En dan kwamen we in Erenwoude en dan zitten we hier rustig even op het bankje te kijken naar al die bootjes die hier varen. En hoe mooi die mensen daar staan op de camping aan het water. Ideaal. En helemaal natuurlijk met dit weer. Ja, want er is wel genoeg te zien, hè? Echt wel. Een hele drukte op het water hoor. Mooie boten, zeiljachtjes, heel mooi. Echt vakantiegevoel. Doet u dit vaker? Wij maken wel vaak een fietstochtje hoor. En ik wil niet zeggen dat we alle keren hierheen fietsen, maar we fietsen binnen het gebied van Leeuwarden fietsen wij toch wel een hele hoop. We komen ook wel eens bij, van hier kan je heel leuk fietsen weer terug naar Zuurwouden. En dan kan je dan ook weer met het pontje over en dan kan je daar wat drinken. Dat is hartstikke een heel leuk plaatsje en hele gezellige mensen. Ja. En dan kunnen we zo weer richting Leeuwarden.